Oké, dit is even een korte screencast over ThingLink. En ThingLink kennen jullie misschien als een site waar je afbeeldingen kunt uploaden en die kun je dan interactief maken door daar allerlei informatie in te zetten. So far so good, maar ThingLink is nu ook gekomen met een optie om hetzelfde te doen met video's. ThingLink for video. En dat heb ik natuurlijk even uitgeprobeerd. En ik moet zeggen, dat is wel heel erg mooi. Nou, dit is het dashboard waar je in terecht komt als je een account hebt gekregen. Je kunt klikken op Add Video. En als je dat doet, kun je een YouTube video toevoegen of een Brightcove video. Nou, ik heb het al even uitgeprobeerd zoals je hier ziet. Dus ik open even een video die ik heb toegevoegd. Nou, puur om te testen natuurlijk. De video zelf is niet spectaculair. Maar waar het om gaat is dat je de video kunt gaan afspelen. En als die eenmaal draait, dan kun je op plekken waar jij dat wilt, kun jij kun je informatie toevoegen. En dat doe je door op deze plus te klikken. Die sleep je ergens naar het scherm waar je wat gezegd wil hebben. En vervolgens krijg je dit venster waarin je een URL kunt opgeven naar een website, naar een Wikipedia pagina, desnoods ook weer naar een filmpje of naar een foto, noem het maar op. Je kunt die tag, die kun je tekst geven. Je kunt aangeven hoe lang die tag in beeld moet zijn. En tenslotte kun je ook nog een ander icoontje kiezen. En daarbij heb je de keuze uit al deze icoontjes. Nou, dat doe je zo door de film heen. Hier zie je dat ik al een aantal items heb toegevoegd. En als je daarmee klaar bent, dan klik je op share. Je krijgt een URL aangeboden. Nou, die kan ik hier laten zien. En die kan je natuurlijk weer afspelen. En dan ziet het resultaat er zo uit. Een keurig nou, leeg scherm, hè, dus geen reclame of wat dan ook. En hier gaat de video afspelen. En je ziet dan die gele streepjes al, dat er hier en daar, ik moet even het geluid muten, waar ik dingen heb neergezet. Nou kijk, hier kan ik op klikken. Ah, ik was net te laat. Hier kan ik op klikken. En dan zie je dat je kunt linken naar sites waar meer informatie is te halen. Je kunt springen door de video, zie, door te slepen. Nou, ook hier heb ik weer wat neergezet. Niet schrikken, oh, ik klikte nu wel heel snel door. Nou, in ieder geval, dat is het idee. En dat betekent dat je video, filmpjes interactief kunt maken. Je kunt er vragen aan koppelen eventueel, of een Google Form, of nou, noem het maar op. Dat is helemaal aan jou. Nou, wil je dit ook, dan zul je moeten aanmelden. En het is nu nog invite only, get early access. Ik heb daar mijn e-mailadres achtergelaten. En binnen 2 dagen kreeg ik toegang tot deze tool. En ik moet zeggen, ik vind hem echt mooi. Er is echt veel mee mogelijk. Nou, wat je hier ziet is dat je via het dashboard ook nog kunt kijken hoe vaak het filmpje is bekeken. Hoe vaak er op dingen geklikt is. Actions heb ik nog niet uitgeprobeerd, moet ik je eerlijk zeggen. En voor de volledigheid kan ik je ook nog laten zien dat je dingen kunt aanpassen, zoals de achtergrondkleur en de kleur van de tekst. En je kunt ook nog de titel van de video aanpassen. Nou, al met al een hele mooie aanvulling op ThingLink zoals dat nu al was. En ik hoop dat ze dit voor iedereen heel snel beschikbaar gaan maken.